Hoi hoi en welkom bij een andere aflevering van BioRetology, waar je biologie leert met mij, Rita. In deze aflevering gaan we praten over de verschillende botverbindingen. Botten kunnen op vier verschillende manieren verbonden zijn. Hoe ze verbonden zijn hangt af van hoe bewegelijk de verbindingen moeten zijn. In sommige plekken van je lichaam, zoals in je schedel, wil je dat er geen beweging in de botten komt, want je schedel moet je hersenen goed beschermen. Maar in plekken zoals tussen je arm en je hand wil je wel dat er veel beweging in zit, zodat je veel met je hand kan. Hiernaast zie je een afbeelding met voorbeelden van de vier botverbindingen. Het eerste voorbeeld is die van een gewricht. Je ziet daar je dijbeen en je heupbeen, die verbonden zijn met een gewricht. De tweede is een kraakbeenverbinding. Je ziet dat je ribben en borstbeen wit zijn, terwijl de twee verbonden zijn door een stuk kraakbeen. In de afbeelding is dit geelachtig van kleur. De derde verbinding zijn botten die met elkaar zijn vergroeid. Dat betekent dat ze ooit losse botten waren, maar dat ze aan elkaar zijn gegroeid om één bot te vormen. En een vierde verbinding is een naadverbinding. Die verbinding is te vinden tussen je schedelbotten. Die vormen niet één bot, net zoals bij een vergroeiing, maar ze zitten goed aan elkaar vast. Het ziet er dan uit als iemand de botten aan elkaar heeft genaaid en lijkt alsof je naden ziet. Daarom heet het een naadverbinding. Welke verbindingen denk je dat bewegelijk zijn en welke onbewegelijk? Zet de video op pauze om erover na te denken. Ik ga gelijk door met het antwoord. Bij afbeelding 1 en 2 heb je twee bewegelijke verbindingen. Nummer 1 is degene die het meest beweegt. Dat zijn je gewrichten en die maken het bewegen van je lichaam mogelijk. Afbeelding 2 is minder bewegelijk, omdat het ook steun moet bieden. Je ribben en borstbeen moeten je hart en longen beschermen tegen stoten. Maar ze moeten je ook helpen met ademen, daarom zijn ze niet onbewegelijk. De derde en vierde afbeelding zijn onbewegelijke verbindingen. Die bieden bescherming en steun en niks meer. Hierbij is het juist de bedoeling dat ze niet kunnen bewegen, want ze moeten of iets belangrijks beschermen, zoals je schedel, of ze moeten veel gewicht dragen, zoals je heup. Dus op deze plekken is het niet handig om ongewenst bewegingen te hebben. Bij gewrichten kunnen de botten uit de gewricht gaan. Dan heb je een ontwrichting. Stel dat gebeurt met je schedel, dat je opeens een stuk bot uitvalt. Dan zijn opeens je hersenen zonder bescherming en open voor alle soorten bacteriën die je ziek kunnen maken. Niet echt handig, hè? Dus gelukkig is je schedel onbewegelijk. Nou, dit is het voor de botverbindingen, dus we kunnen gaan afsluiten. Hopelijk heb je wat kunnen leren. Als iets nog niet duidelijk is, luister een stukje nog eens terug. Doei en tot snel!